Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Artimang, lukumang, nana sa pa yok koroma we wato, anyung sufsra na sa ipse karif ko archi en luku de prespatori, wan no na aspanke valig, na verkiezingsting ude, en mga barada be me kwa programa, da mambe teji mi damitaki tapon kruispunt, maar etaki opsa kruispunt bana gwewe gwanga fesi. Dus dat jong zat taki in een misa terrein of a bot of 5 shing. Dus dat we barodi. Noord go komit zuid, oost go komit west, wins pode mamaser nang. Dat fiko teki ai, in luku, teki yesi, yere. En misdo janga mi one time brother, bararut. Ja, mas Argambo, tideu de bakalik sa taki a programa senang safe sa. Mapos pibiyi, ya par ala des mangolina trase, ala de diaspora sa nama de tatrase. Ala senama de tatrase, we badema odi en we accident fu hardes turu de bangi, fu ko architectori, wat tidee, wat taktori, mustaktori, en natuurlijk af en toe, we gaan naar verleden baka, want mij doet op straat, ik wil leggen op alles aan uit. En uno, ik chamo pas san ko baka, de ku sabep sa, before, ano sa mazargam. Iya want luku no. Te tru kon le lowe. Dat zo. Iya to. Zeker. Want fu krimi fesi, de je verteer alla soort sani. Isabito. Mami wan leg de man vooral de boromang nanga parse bedrog. We wan leg de uit dat unum verteer des ma losi nanga borbori. Utak de wareit. En tanga no lukin ome programa me begi unu taku kata pa podium kotak saudu fout. Ja. Kotegi a volk saudu fout. Isabito. Yere jaso mina lomsu. Dan misapta ka teme gaskoro lagere school de gobikti. Isabito. Ja. En dape impacto waarheid. Ja. Fika kis pardon fi sondu. Ja. Die verstaan wat patere lekker uit. Dominee ook. Ja. Die gaat denk ik zo geestelijke hulp. Ja. Dat hij mij lekker uit dat hij impact de waarheid. Dus zij wil leg niet uit. Dus, aparse bedrog. Dus kon, op een podium, Ja. dat kon leg de maar voor weg naar zee. Ja. Dat amoni ben de, voor met dat deed. Ja. Maar, we doen toranging, we scattering, of we doen toranging, want, no, weg naar zee, probleem. Dus je ziet de mate, met die barilo, en Julik en die Pierre, moest ook eerlijk zijn, taki. Ja. Ko bichti, ko leg des maar uit dat, hoe scatteramu. So, one. En, jere jaso. Dan masar Abrams bij de minister Owi. Maar no, allemaal kan er minister, ja. Nee, die man was een minister. Oké, dat kan. Dat So, kan. dat dama make een comedy. Mhm. Dama pour a money. Ja. Sabe allokeer. Sabe zetik ba. Voor bij meka date. Voor weg naar zee. I verstaan. Ja. Dama no dweng. Ama chamoni ga wan terapresi. I verstaan. Ja. Maar we kona tor dat. Ja, dadelijk. Utaka tori. Ja. Maar we wani mek uyere. Ja. Sang a president. Etaki. Ja. Over a tor. Hele weg naar zee tot en met Leonsberg. Een dijk te bouwen. En geld gereserveerd. Er zou een prachtige dijk hier komen. Er is gestart daar bij Leonsberg. De sporen liggen nog daar, u kunt gaan kijken. Geld gereserveerd. 2010 neemt een deel van het volk een besluit. Ik zeg die dingen. Sommige mensen gaan niet prettig vinden om het te horen. Om een andere regering daar te zetten. En die regering is gekomen. En die beelden zijn er nog. De minister van Openbare Werken verschijnt in het parlement. En men stopt aan dijk daarbij.
Amoni no go dape, amoni mo pot na tra presi, ucha ontwikkeling kom. We gaan u niet in de steek laten. Maak je een werkgroep vanaf vandaag. U bent counterpart van het ministerie van Openbare Werken. Ik ga persoonlijk komen kijken als president dat het project goed uitgevoerd wordt, tijdig uitgevoerd wordt. Zo, dat doe je Samsa. Dat de man etaki, de bigis man abuansan etaki. If anu gwen kot bigi tonton, na bigi tonton outan koti. En luku no, a minister, die be karen serf minister, die no nyan kasi fe, Helemaal niet. isabi to. Ja. Da man denk tak abe de na busanga de pusmete, sut pusmete Wild West, isabi dus da man berika, da man shamoni, da man berika. We play foto man. Ja, nee. Isabi to. Dama siya money. Dama leg afvolop uit dat jere dan uno mekasan dati. Ja, O doen trasan dat. Op een gegeven moment misschien een paar helikopters vrees alok toe. nog Ook erbij. toe. Ook toe. Na man die besoet de meti. Ja, Like say tak de bus meti. da man be luku de pusmete via helikopter kabro. Me tegi. Maar no be sut de mo. Ja. Idee na di. Dat de mag weg naar zee. En meki bari no tak meneer Chan. President Chan. Luku disepsa dat efsa. Maar de sabi. Dat amoni bedekba like zo taki. Ja, Amoni bedekba. Dus nonu im apchi geduld. Want. A regering die si. O luk de maski. O nore de mabiyikba. President G. Masra Nur Mohammed opdracht dat jere no. Im bigi lukator direct. Urgent. Im mekator jini. want Samika leg des maar weg naar zee uit. Taki 10 miljoen dollar Ja. met vrij Ja. de ter beschikking Mhm. voor zorgen dat de no sumoro. Nee. Je verstand toch? Ja. Dus in feite van one day, Mhm. daar kon er moest bij to money. Ja. God forbid dat no kan. Dus dat die. En dat. Isabi. En daarom werd dat hier vanuit dat programma die zie. Dat tegen dat podium wordt napo. Ja. De lega volk heel. Igo bichtilijk. Zei dat hier. Iem go big Die team. lega volk uit dat jaren nou. Dat me doe. Ja. Want je tak nog maar. Me met fout. Na fout. Dit is al fout. Nou. Bizar sapsa. En nou fout morgen. Die zijn no fout. Mhm. Die is not doodzonde. Ja. Want des maar kan dede in our water. Ja. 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 Ja, dekati. Mhm. Ja, maar deseti a durfi tijd. Ja. Fu teka money. De paye helikopter. Ja. De pempi camera. Alles Die wat pempi waji. Mhm. Die doe omesani dat is mij verzuid dape. Ja. Dat die na de yo jumpot na pata podium. Mhm. Isabi toch. Leka tante Jenny dat die de dat 2016 die money no be there. Isabi toch. 2016 die money no be there. Ja. Aso de be long de anga nete suka money. Mhm. Maar in volg ook toe te luku koranti nele. Kurati De nee. man dat geschreven nele. Nee. Isabi en dan voor jaar. En dat is about dat bellen. Dat bouwt betaki we hebben van dit land een rommel gemaakt. Rommel gemaakt. Ja, Werkelijk is het een rommel. nou Omdat, een rommel. omdat deze ook toe van de school te weer en zijn de school te rijden. Ja, je ziet alle desan dat is Ja. ook bij weer pata. De troes wat je De mijn broko. proes waji boroko. Mhm. Die de na de. Ja. Na regering die zie. Mhm. E zorgen dat je waji de ter beschikking de man kan rijden. Isabi toch. Ja, ja, ja. Me komen oli paiement voor auto. Ja. Want de auto be in plaats van auto be chisi forma be go to trasani. Ook toe. Dat doen we Ja. zien toch? Ja, Hoe ben je dat is aan het Ubesi, dat is aan Ja. Zo, dus na man na noti de na day, dat we leggen, maar disi na bewijs we jaar kon die afesi, me kon shi, sade man disi, be de bezigheid doen na kondere. Ja. Dus le van ex-president Whalen, dat we hebben van dit land een rommel gemaakt. Het was een rommelhok. Dat was een puinhoop. Op puinhoop. Die snap je toch? En de dikke volk, dan meneer kara volk voor verstaan me boom, maar nou een jersey, Ja. hoe sorry,
Van de man bij behandelen volk. Ondertussen de karabamonee teki. Ja. Die de serefi. Mhm. Dat de man echt teki lek fafu die noa ren. Ja. De die opo de goi trowenya jideng. Ja. If de wanya de sa. Mm. De no wanya na de sa. Das manumanta kino jidenya. Nee. I jidenya. Isabito. Maar in voeden de op. In leerden. Helemaal niet. In trainden. In zorgen. Isabito. Leki lipden in de ghetto. Want smatak den wan chenchan en ghetto. Mm. De wana amtan en ghetto. Dat na waf den sani. Pusori funo pur des madape. Mm. Isabito. Mhm. Terwijl regering is one if des mak moto via wonen bouwen nga de sandati. Da ugo seti. Yere jaso. Bel maar bij de ghetto tuto. Ja. Sa de wet man. De mapura lasani zit netjes ko. Ja, maar zitten netjes komen. Het is wel ordentelijk foto. Ja. En dat regering is want toen nga je spreiding. Mhm. Met ook motto. Uno moet tamanya bosu. Want alla de sandate cha ogri. Want ipchin de gorokonda eishita o. Janus ab 20 jaar Janus heeft voer. Mhm. Dus dat na voorbeeld, dus dat ik kan voer toe. En daarom, dat je dan zo toch. Ja. Dat je lobbyman, de kata podium, ke scatter, ke kakelau. Isabi toch. Je legt uit. Dat je ziet de maat, die popster. Ja. Isabi toch. Ja. Maar je moet de man gobaka, we leg afvallen uit dat je dismi. Je komt leg me uit, we hebben fouten gemaakt. Mino wan yera sanda. De timing, dismi doe, dat mi doe, mi scatter centrale bank, mi dat amori dat mi teki, Ja. mi doe mi egitori. De bepaalde de gasten, je lukt de man in een parlementsrevie. De man mi kipari, de lukt dat samen bij de before. Zo. Dat me lukt, dat zijn me lukt. En Maar samen jere- de no. Maar yera jas hepsa. Mek de mango tapa podium no. Ja. Dat de gogo taki wan. Kromosuto a eis feno. Gemakkelijk. Alla de dorati. Alla de man. Ja. Ja. En consorten. Ja. Die Dat- verstaan. Mhm. Dus na olo die de man dici. Ja. Dat de man is yere jaso. Mio teji wan sani. Die Ja. man te mek moto ina jari. Dam luka kerbas bom fmi. Want mio kerbas bom fes. Dam luken. Dasan kamede. Want asa mi grandma betaki. Mi grandma betaki. Kerbasi taki. Di tosoro. Me dresi. Maar si takru maniri. Mino man dreseng. I verstaan. Dus dat maar regering die si tekerbasi. Va di tosoro di de man dis dici. Voor dresa soro. Dat we Congo voor water. Want dat inflatie kost saka. Isabi toch. Money da centrale bank. Isabi toch. Dat je jere. So, maar de investambung. Wanf den biji missie. Die etiri allegre. Ja, de ambitie dat die olegi uit fini fadu kon dat sani want die taibere en dat zelf olegi uit hoe art je ambitie. U bent achteruit gegaan. U heeft gehosseld. U heeft veel problemen meegemaakt. U heeft gezien dat die koers is gestegen van 7 naar bijna 35, toch? Alibi pomoro tranga, toch? Van wat het was en wat het nu is geworden in de afgelopen periode. En u heeft echt offers gebracht in de afgelopen periode. Maar Saide, waarom heeft u die offers gebracht? Saide, alibi contraga. Kom je leg je uit. Saide alibi contraga. Alibi contraga, omdat wanneer je een regering hebt die 10 gulden verdient, of laat me zo zeggen 10.000 verdient en 20.000 uitgeeft. Ja toch, want jullie hebben allemaal toch inkomsten. En als je verdient wat 10.000, maar allemaal want die uit 20.000, dan heb je tekort 10.000, dan je naar home. En wat gaat er gebeuren na 4, 5 jaar en 10 jaar? Je taal niet. En uiteindelijk wordt die schuld 4 miljard. En dan moet je vandaag de dag moeten wij betalen 1 miljoen US dollar rente elke dag voor de leningen die genomen zijn. Zo, dat doe je sa van missie taken. Dan moro sofu bodoyu, moro sofu leg je uit. Trafas no de. Dat want dat if je no one begrijpt, dan na wani no wani, dat je want tang leg fai de. Isabi toch? Je no want change, je no want de trafasi.
Iwan li precies zo door of je lange janu, dat je die wan de doifi in janu, de beriken dat na vallen. Isabi toch. Dus dat is. De luku de fifi, de frealo, tu mai no manches. Is no. Daarom wordt ik wel even een break. Ja. Waar ik wel mooi pokoe. Zou je samen meki? Ja. Ja, waar ik een break heb pokoe. Doro nangamuro, we go doro, nangamuro. Dichan confute ka kondre abra, nanga so men fuka, nanga so men pinaye. Crisis stop crisis perikeres rana, confes refi, hero men smaye. Machano long ma akna plek wapa, broko na a opbouw voor Israël. Ja, we gaan door met het goed werk. Dat succes wordt geboekt is ons kenmerk. We zijn de VAP, we zijn sterk op pad, kom je met ons mee. We gaan voor een beter su. If je ei no be op, dan doe het nu. Nieuwe school, maar lobby en kodolo. En er komen nog meer, dus we go doro. We go doro. Doro nangamuro. Nangamuro. We go doro. Doro nangamuro. Nangamuro. Als je niet eens bent met die stabilisering, als je niet eens bent dat we 60% inflatie teruggebracht hebben naar single digit voor de eerste keer, als je niet eens bent dat onze schuldpositie van 165% nu gegaan is onder die internationale norm, zoals IMF dat zegt, namelijk onder die 60, kwam op het podium en zei, u gaat al deze maatregelen terugdrijven. Suriname, ja we moeten samen, vechten voor ons land, en dat doen we hand in hand. Strana Google Street, Kuru Fragare, alla strana man, Tupo tu Bibitan. Er is sprake van discriminatie, want wij maken ons tot een betere natie. Let maar op de inflatie, is dat niet een goede prestatie? Wat vind je van de AHP, bouw mogelijkheid niet voor iedereen. Herstel van ons rechtssysteem, elke stem telt nu even mee. Nu zijn onze schulden herschikt, met dank aan de pres want heeft heel veel geslikt. We zien dat er werk wordt verricht, ondanks de stress en alle gewicht. Zelf sterk, maar samen sterker. Kobondroeka, want we moeten verder. Stap voor stap naar een beter morgen. De jeugd van vandaag is de toekomst van morgen. Doro, doro nangamuro, nangamuro. We go doro, doro nangamuro, nangamuro. Zo, dat doe je, hoe verstaan we je rapo? Ja. Daarmee kom, want je jere taka poke si voor libe aan ons seref Ja. Ja. maar dat ja bisma, voor alle parse bedrog, jong te met takatori de mas me wat dompok moto in astu. Omdat er zijn een stormy, want mino kwetji zo. Nee, mino sabasan dati. Je verstaan. Dan de man die si, de no abmoro sanif taki, dat de gota para 60 tour. En dat nou boek. Dat nog kan bon nooit. No man. Want de man die jere etak desan. Ja. I denk taman gwa ato sofa manga wan datara. Ama utak na sot datara awan musluke. Soort kleur dat er. Sot kleur datara. Ja. Taman tis broedof bloedtransfusiedienst. As a man tak dat jere no. Soort broeder en Sot kusuma. broedene. Au masabi. Ja. Eh? De man jep you. Ja. Ja be van oudu. Natuurlijk. Dat je teken. Dana afrontu akondere. Isabi. Na fio ye meki. Isabi toch. En dat de karma teki. Dat je charisma nelek van zo wijf takasma worko de mana karma. Omdat alles je tak jan. Ik wil in een kosmos. En de wacht die bak af saka committee. De you odu a tegendeel. Je verstaan? Dus dat hij wacht die. En alle de man die zie. Creëer asani. Opina a volk. Udusa na nga volk.
dat luku van eigenlijk de man die zei Chade Serif. Akulior was spot do. Moro blaga man den na koze moro kuliar. Poep op straat en vuil. We willen zo'n soort klein India hier maken. Police don't wear moro pina. Maar er zijn zoveel Lusitanen dat gaat proberen het Nederlands te zeggen. Tegua, owe, ayer preses merkrot oli. Vanaf die day, if was mategi taki, you kuli you, isa sentegen, you kuli baka. Er zijn nog politieke partijen die in hun naam het woord nationaal hebben. Maar ik kan u zeggen, in hun denken, in hun doen, in hun handelen zijn ze allemaal racistische partijen en etnische partijen. De VAP is geen partij die etniciteit bundelt. Wij kijken niet naar huidskleur. Wij kijken naar de harten van de Surinamers. Wij kijken naar de harten die op de juiste plaats zijn om dit land te ontwikkelen. No one will be left behind. Zo. Ja, mas Gambo, itakatori, met Tegi, Ja. maar met de Asandisi. Minimum begreep. Omdat de strafmandisi, zij leg uit. Ja. Ten hebben we gaan pressie. Contact, ik ga een feest. Ja. Maar we staan met die fiari. Ja. Dat is strafmandisi. Ik zie van mij maroti. Gevaarlijk. Ik wil maken een Japanese feest. Ik zie van mij mabami. Ja. Dus, mevrouw, dat zeiden je moest takasan. Zeiden je moest met opmerkingen dat. Want uno eet dan samen toch? Jerem uda koffie jongen. Ja toch? En alla die me reina smarasta. Ja toch? Ja. Be woyo de. Ja toch? Alla die me reina. Ja. Messi suma e pai de sanya. Ja toch? Messi suma de kata kambi money. Ja, dat is. I kata nei money. Ja. Maar be ego paeng. Asuma ego paeng. En te de mai yang. Nee. De mai repeat de bonyo. Dat ook toe. Ja. Dat ook toe. Maar je kosi. Dus, dat minimum begrepen. Maar je Asara, tak minimum. disi. Nee. Na fio je meki. Ja. Maar de maintak, even maintak, Hindustani, maintak Niger, maintak Japanese. Maar sa maintak de doglawan. Pwede dat moest go. Mino sabi. Mino sabi. Pause en dengo. De mix one. Am parawan negre, am manawa Japanese of Maar omgekeerd. alla demande tak de san. Nee. De mana kaiman. Met 100%. De mana kaiman. Eigenlijk, afgelopen noem arkideman serstrefi. Nee. Eigenlijk vergiet de man si. De masa sarap de tifif nyasani. Met Lek va kaima is sarap de tifif. Echt met Ja. Ja. Deze mensen, mino sabi. Ja. Maar troosti. Masargado po din wan categorie. Dan Yes, is sabi. bepaalde dingen doen ook de politiek. Dat, a Hindustani, a Japanese, a Inji, a actief stem net tabu. Ja. Maar hij legt het uit. Maar wanas mam stem. Stem net tabu. Maar mi kadam samashi wan makadam chami aigojen. Minote. Ja, Nee toch. minote. Maar ja, masyarakat, gambo de sanati, je taki libasan jen jinema, a volk elugu ook toe sumay takasanati. Ja. Kudu, pa programma die zien we leggen volk uit toe. Sa regering het doet. A regering fusa de nou, e woroko ja volk. En die kieswan boskop ba. En natuurlijk, hoe scherp, want Ja. als er het aangaat, dat je nog naar fitra, toch? Fita. Una AOV wil ook wel. AOV. Dat wil ook wel. Ja, maar boy, AOV, ja, Ja. desman een beperking. Ja, dat De man dat dit toe. alles aan die. En ayok de jongman. De man A die gaat volk scoren. Tamara de dega scoren, de Ja. dego leri. Ja, ja. En dan de dat we taki tak Ja. luku. A regere saktaku taibere. Ja. Manu na yuruf jibaka. Ja. Ja. En dat je chisbaka. Ja, ja. Isabi dat Ja. unde scoren wan. Ja. Unde gorokon. Dan unom taki, ik stem niet. Ja. Ik bemoei niet met politiek. Nee, maar daarom de regering dat hier, no? Wogi, de score wang sa op 18 jaar. Ja. Wel ook. 18 is de
Middelbaar, Ja, ja. universiteit. Ja. En een maand op je AC is dat die. Ja. Natuurlijk de rest wordt check bakken, maar IT-barkie ceremonie, Ja. dan leeftijd dat die. Na leeftijd. Alleen voor een paar bus was scoren. Bij busgas koro, ik kan bij ons schrijven. Waarom was dat niet voor die telefoon, een karta? Ik kan bij ons kaarten. Isabi toch? En boy dat die de score op internet. Juist. Isabi, Ik kan dit horen. ik kan doen het hoor. Ja, want ik heb Alhoewel, Ja. je moet je internet doen ze tijdens een les. Nee. Dat weet Van ik. lessen go, dat na tap alleen, Ja. in go teken, dat je go teken samen met je vrouw. Dan heb je het over 18 wallen. Je hebt Ja. het over 13 jaar of 14 jaar. Ja. Ja. 18, maar dat moet verstaanbaar toch? Ja, Dus de man die, ik is money, Ja. dat je doet dit door bij bus enzovoort enzovoort. De man dan een beperking, ja, ik is wel 27, 50, nog een beneden, 22, 50 of zo. ja. Maar Ja, maar het is 27, een lotto bartje. Ja, Je kan dat. hoe zeg ik, is wel een lotto Kapes, alweer. Ah, hoeveel? Ik is wel een lotto toe. Venwa sang dat het. Ja, is toch? Dus omdat u tayu bere toch? Ja, toch? Maar, wa maar de. Ja. En a maar dat de, Mhm. in go budget de. Nou, altijd. No go praxeer dat je venwa 500 kola tapu. Nee, maar casino. De wa casino. Of je Dat niet wa toch? van je karapresi. Shuri bed. Ja, De toch? ook bij dat pe. Nee. De napu de strip sang e futu. Ja. A fe shuri bed. Ja. Da lang is je wansani van terwan je teken. Ja. En dat no kan. Dus sayetjes bij, dus kotaki, je bij poti van 12,50, toch? Ja. Als je voor die 50, Ja, die 50. je bij poti 300 awansi, voor bij payastroom die voor Ja. hoe, dat je is 500, dat Nee. je purvis wan in, Ja, toch? Wat dat was zien. pot dat je Ja. ook toe, dat je voor het, dat je kan ook zeggen, dat is. Dat je los toen je een bruine bonen, dat kan je maar bruine bonen wel lezen. Ja, toch? Want koopkracht versterken zich de mogelijk. De mannen is ook wel, maar de mogelijk had dat ook. De man dat Ja, toch? Dus alle de toon dat hij. En met dat man er gaan bo. A president beleg uit. No jumba. A beleg uit. Ano tak. Abat verkiezing e kom. Ja. Dan amaji. Nee, Ama na met ali dat- atent Altijd. doro. Altijd De ama man, tak. yere no. Ja. De man krima di tosoro. Ja. Dat die de man krimen. Ja. Dat de man pot de resi. Ja. Isabito. Ja. Dat de man asoro kon tapu. Ja. Isabito. Ja. Na nuna salaf. Ja. Je poti van huid kon pumbaka. Juist. Dus dan nuna dat je chisi. Ja. Die verstaan. Mm. A jumsak dat die mek gebruik. Boomfeng. Isabito. Ja. Want. Mijn actie wansa. Mm. If the man ji one packet, ja. Ja. Dat de man ji ja money, ja. Zo doe je wat. Want ik eerlijk. Mij persoonlijk. Ja. Moet ik aan money. Ja. Maar ik kan bij zijn money. Ja. Dat nog 100%. En ik kan budgetten. Ik kan het- Je Natuurlijk. kan bepalen. En ik kan sparen toch? Of voeren. Ja, ik kan sparen toch? Ik zeg Ja. dat niet toch? Ja. Ik kies op dat want ik is van verhogen voor 5 bar. Ja. En dan dat in bos in, ik bespaar 200 gulden. Dat 2 bar meer adviseert, ik had 250 eruit. Ja. Ik moet dat spaar 5 bar. Maar wansan me waarschuw des, maar Ja. me meke voeren mee. Aha. Isabi, Ja. voeren vakbondsleider. Ja. Dat tegenover vergadering Ja. des, maar dat we kiezen een lunch voor hoe Ja, geen ja. PWK. Dat is mij go bigi leno mona fesi. Nee, toch? Isabi toch. Ja. Dat want de ne sha TWK, want dan a pai ma yo payangen. Dus dat. Als haar keren die bede. Ja. Als de beli die Ja. toch. Dus Eleno. de man denkt dat, o fenwa money dat Ja. pe dat we go bigi leni. Ja. Nee, inom duen taka yanu de shi saye duange. Dus dat is. Ja, Zo, verstaan. Asasane work. Maar ja, wat er gaan we misschien. Bije mij draai dat weer. Zo bigi mama ne tijd. Je moeilijk gaat hoor. Ja. No mama ne moeilijk na, maar abgorum tapu. Dat. Dat was bif tapu. Ja. Kan niet anders. Het kan niet anders. Nee. Isabi toch. Ja. De terma be denkt dat de naturobanga tijd. Ja, dat weet Oké. je wel. Dat tijd haalde in. Dus dat die. Dat tumu fosi atara regeren teki. Maar De dat- man jabarak ba. Maar daar kan we dat hier over maar mooi. Isa fosi tebe place aan het ook. Cowboy. Ja, toch? Ik geef me over. Ja, dat zijn we ook. As a sample orko, isa beto. Ja. Maar ja, nana sasa pa yo kromo we wato anga de yong wang. We hoop taki anyunsu se chisti de drenga door toti. Kom tot één keer. Ja. Sorgu taki, ilibi wan ordentelijk libi. No lukunas ma di etegi taki, ghetto mustang ghetto. Dat want taka wanip ta wan fasi. Ja. Je mag niet uit die put komen. Maar niet vooruit komen. Je mag niet vooruit komen in danso
de kai sa de wani de walsip sa dat de horia spotu isabi tok de G6 neji di verstaan no archi dem sayum do zorgu taki sai sabi do imus doen kona ministerie van arbeid de kan ko dape potentie dape isabi tok alasani woroko de wanim wan woroko en ik kan train de my training want jere ja so wan probleem de no in serna u abi uno abi probleem nangataki woroko no de werkloosheid we hebben een arbeidsprobleem dat want taki bedrijven de man landbouwer aan de sati de man suku worko ma no de man sente worko ma do receive ko yep ding die verstaan dus terwijl er werkloosheidscijfer want mitaka nga minister voor arbeid amataka san drop helemaal maar alla de man koning amatake de furu want de man koning tak jong me suku worko ma ino man ju worko ma to arbeid e kari en if you no want do that you can do trasanika yepi se sabi lek família misap tak min trusiani na grom pranuasani maak je economisch weerbaar binnen elke vierkante meter op je perceel de katak minawa jaja saranamang of minawa jaja saranang uma en no once mane ko jim 6 if neji ja a di mabin mi ano mi de gelukkig gaan dati mineng na masar dignity gambo Payma wa tabaga ma mi etata kan lek sernamang lek mang sang loba kondre sernang mi loba kondre sernang en daarom minetroe do dit abstrati if you lek sernamang tenminste if you look you kondre sernang da you netroe do dit abstrati e nyawasani of idring wasani orini anu of idini orini oto da tiga oso de reme op maar no troe do dit abstrati want daar hoor you kondre je doti altijd toen tu resko akata meneer jouw land is schoon dat je kan naktabi bozo tak mi ook tu eyepi mi kondre tankri ja Jonas Rama naktabi bozo na troe do dit abstrati eta ku granta vi do materialismo